Maak kennis met de Bommelman hazelnootpasta met stukjes hazelnoot. En niet zomaar hazelnoot, nee, lekker veel knapperige stukjes hazelnoten. Ruim 25%. Met een fluweelzachte textuur, geen kunstmatige toevoegingen en vrij van palmolie. Dit is mijn nieuwe favoriet op tafel. Je kan de hazelnootpasta verwerken in een hot chocolate, aretjescake, rocky road, maar ook smeren op je boterham of pannenkoeken natuurlijk. Ik kies voor een andere variant, namelijk gebakken banaan gedipt in de hazelnootpasta. Nu al zin in! Ik begin met het beslag voor de gebakken banaan. Dat bestaat uit bloem, water, een snufje zout, bakpoeder, maïzena en een beetje zonnebloemolie en dat meng ik allemaal door elkaar. Dan de bananen, die pel ik voorzichtig, halveer ik en dan die helft snij ik nog in stukjes. Dit is hem dan. Geniet hem maar. En dit gaat echt met dubbel dip.